Ik kon vanmiddag nog even boeten zitten hier in Haas, hoewel het wel aardig waaide en het weer nog wat onder fris komt. Maar als de zin erbij is, dan is het best wel noffelijk. En dan hebben we het nog net eerst min troffen. Ja, er zullen nog een aantal buien komen. Oerjoen en vannacht sprutsen. Joen nog een droege periode, jel de joen of letter in de joen. En vannacht, ja, dan zet het op een Rijn vanuit het zuidwesten maar. Temperaturen 10 tot 12 graden. En de wind nog altijd matig en krachtig uit het zuidwesten maar komend. Maar die wind houdt hem letter vannacht weer eens even wat del. En dan hebben we letter vannacht nog een aantal buien. Maar komen ze op tongen in het kust- en waardgebied. En dan op Neumon. Dat wordt toch wel een jesdag, hè? Complete jesdag. Een dag ik van de jas, want het wordt een kille dag. 15 graden. En vier dus buien. We komen ze op wie zitten, maar ik kom ze op tongen en soms flink wat wetter. Dus een waarschuwing van de wettersporten. Ja, de wind is net al te sterk. Die is matig en vrij krachtig en die komt uit het zuidwesten bij. Dan zetten we terug naar maand de nacht nog altijd eerst een paar buien. En fruitje naar een mandje met bewolking. Maar wat lichter ruim of een buiken en een temperatuur om bij de 16 graden heen. En op die hebben we de zinnen er wel bij. Hebben we nog een paar buikus. Maar dan hebben we toch flinke droege perioden. En de temperatuur weer wat hoger, 17 graden. En wij zien we het zijn 18 graden. Maar is het weer meestentijds bewolkt. En hebben we het ik hoor betiden ruim. En kunnen er weer een aantal millimeters vallen. Nou ja, ze benieuwd het weer volg. En we met een mandje, maar weer even in het waarsje.